200 gemeenten in Vlaanderen en Brussel kan u vanavond terecht voor lokale helden. Dat zijn meer dan 1000 optredens op 390 podia door beginnende artiesten. Ook voor de organisatoren is het vaak de eerste keer dat ze een evenement op poten zetten. De koepel Poppunt organiseert lokale helden voor de derde keer met stijgend succes. Een verslag uit Ternat. We zijn op Dreef, zo heet het evenement in de Dreef van Ternat, die trouwe kijkers van thuis bekend zal voorkomen. De organisatoren zijn scholieren van Sint-Josef. Het was eigenlijk een opdracht voor het vak Nederlands. We mochten kiezen uit een grote opdracht. En we hebben dan gekozen voor een cultureel evenement te organiseren. We zijn met verschillende organisaties. Zo werken we samen met het cultureel centrum van Ternat, CC De Ploeter, en het muziekcentrum Noisegate. En ja, ik denk wel dat alles in orde komt. Het gaat om de muziek, maar vooral om mensen bij elkaar te brengen. En wie weet levert het iets op voor later. Ik dacht dat gewoon voor één keer voor de ervaring, maar nu dat ik dat zo heb meegemaakt, denk ik wel van ja, dat zou ik wel later ook nog willen doen. Seas run dry and trees can be found. Behalve optredens buiten zijn er ook huiskamerconcerten bij de bewoners van de Dreef. De formule van lokale helden slaat aan. Het groeit enorm. Ik durf zelfs zeggen dat het grootste muzikale feest is van Vlaanderen en Brussel vandaag. 200 optredens, 390 podia en meer dan 1000 optredens. Ja, je kan alleen maar tevreden zijn. Het is fantastisch vanavond. Ik zal zeggen, ja, allemaal kijken vanavond. She won't let you kiss me down. So if you're pretty inside.